iedereen, welkom thuis op deze 21 mei 2020. Zegt zomerweer vandaag, dus ja, ook wel de ideale gelegenheid voor mensen die hier in het park fietsen, wandelen, even hun pauze nemen. Het Michelstadspad is ideaal daarvoor. Hè. Zeg, het brede pad. Natuurlijk bijzonder aangenaam bij dergelijke temperaturen. Natuurlijk wel veel wind. Zeg, de wind in Zeeland is zowel in de winter als bij mooi weer. Ik zeg, het is allemaal afwisselend. Daar aankomst. Havenfort parking. Voor de beste mensen, enkele campingcars, dat geeft ook een goed teken. De mensen zijn terug op verplaatsing, op vakantie. Het is hier ondertussen in Hulst 3 uur in de namiddag. Ja, het is wel een bijzonder warm moment nu. Ook aansluitend het stationsplein met de supermarkt. En ik zeg, vele mensen te voet of met de fiets. Zo, beste mensen, ik was ook even bij de Actionwinkel. Ik moet zeggen, het is leuk. Hé. Iedereen respecteert het afstand houden. Ik zeg, er is ook veel volk bij dat mooie weer. Ik zeg, iedereen met de fiets. De gezelligheid is er terug, laat ons zeggen. Hé. Op zijn max, vooral als het mooi weer is. Je ziet hier ook de beelden. Ik zeg, mensen die nog toekomen. Ook de parking hier. Het is natuurlijk vandaag hemelvaart, dus een vrije dag. Daarom ook toch wel ja, vele mensen die toch even de tijd nemen tot hier. Ik zeg, bij dat mooie weer is het echt ideaal. Hier de overal tientallen fietsers. Dus rechterkant terug shoppingcenter, stationsplein,
die u nader kunt bekijken op een andere video. Dus even de binnenzijde. En dan hier ook. Ook wel veel volk. Ja, hier is wel de parking zeer uitgebreid. En dat maakt ook dat je zo'n groot oppervlakte ziet. Hé. Maar ik zeg, bij het dagtoerisme uit België kan het hier best volledig volzet zijn. We zitten dus ook hier bij deze jumbo winkelvolk. Daar heb je natuurlijk ook de andere hand van zaken. En niet te vergeten, de flowershop Oude Man natuurlijk. Dan aansluitend natuurlijk de karweiwinkel die open is. Ja, ik kan wel zeggen dat het lokaal volk aanwezig is. Je hebt natuurlijk wel nog stukken parkingvakken die leeg zijn. Maar ik zeg opnieuw, het heeft allemaal te maken met de omvang van dagtoerisme en zo verder. En dus op de hoek hier ook de Jiskwinkel. En ook terug hier de tientallen fietsen. Ik zie, de winkel is ook bijzonder interessant voor tuinsets. Ik zeg nu met het mooie weer, zo'n leuke tuinset is altijd wel goed meegenomen. Dan hier opnieuw de jumbo winkel en dan verder op de hoek hier de Albert Heijn. Ja, we kunnen zeggen dat er volk is. Ik heb gelukkig al mijn boodschappen gedaan in de stille zone, laat ons zeggen. Als er wat minder volk is in de vroege morgen, maar je ziet toch wel. En dan ook rechterover de Aldi-winkel. Al die winkels ook open, maar je merkt toch wel, toch wel een verschil van aantal bezoekers. Dus als je dat even hier ziet, een vijftal auto's en dan terug wel de volle parkingen bij de Albert Heijn en ook redelijk druk bij de Jumbo. Misschien is ook wel op deze feestdag zeggen, vele mensen gaan natuurlijk nog altijd wat vroeg in de morgen hun aankopen doen. Vaak om 8 uur, 9 uur. Zo, beste mensen, het is momenteel 25 graden hier in Hulst. En ook wel de kans om verbrand te geraken bij het fietsen. Ik zeg, want de zon is redelijk fel. Maar ik ben terug even weg van het stationsplein. Dat was een kleine boodschap. En dus nog even via de binnenstad. Dus ook in de winkel kan je echt zeggen, de mensen respecteren de afstand. Het is ook met de winkelkar automatisch, heb je ook een aandachtspunt, laten we zeggen, om afstand te kunnen houden.
Zo, richting Hensestraat. Hier kan je wel serieus schudden met de fiets. Vooral op die tegels hier. En hier de prachtige De Wallenterrassen aan de rechterkant. De bekende kleine superritte hier, links. En dan aankomst Hensestraat. Hier terug serieus aan het schuizen. Ik zeg het in de tegels. Ik dus de kruidvat. Aansluitend de HEMA die open is. Momenteel 4 uur. En zo, maar ik kan hier al ijsjes kopen. Oh, dat is ook wel positief. Ik zeg, hier heb je een lekkere ijszaak op de hoek. Ik heb er af en toe wel een keer een ijsje gegeten. Dat is ook al terug open. Allee, het is allemaal leuk. En je moet het wel buiten eten natuurlijk. Ik zeg, met dat weer is dat geen probleem. Dus hier, de lekkere ijsjes van Hulst. De Ethos. Dan hier ook open. Dan hier wat verkoop van een soort rommelmarkt. Nog een prachtig zicht hier op de Hensestraat. 16 uur 5 bijna. Ik zeg, met de zon is alles direct een stuk mooier. En dan aansluitend natuurlijk wachten op juni, wordt het plaatje perfect. Ik zeg, wanneer dat die terrassen hier terug zullen opengaan, is alles terug zoals het moet. Ja, hier heb je dus een frietkot, ook met afhaalpunt. Opnieuw de Grote Markt. Mooi zicht hier op de Sint-Willibrordus. En aansluitend terug de Steenstraat. Ik ga nog even verder tot de bierkaai. Hier heb je natuurlijk ook Cinema Hulst in de Steenstraat. Ik zeg, ik ben er al een keer geweest. Het is een aangename bioscoop, wel een kleine pop-up bioscoop. Dus als hij terug zal opengaan met een beperkt aantal bezoekers, is ook nog niet duidelijk. Zo. En dan terug aankomst de bierkaai. Ik zeg, bij dat prachtig weer natuurlijk, horen de terrasjes open te zijn. Maar op nog enkele weken. Ik zeg natuurlijk, de gezelligheid zal er ook zijn. Ik zeg, alles moet breder worden. En ik zeg, hier heb je ook wel een mooie ligging. Het zijn ook altijd topbeelden hier. Ik zeg, iedereen die hier komt voor de eerste keer in Hulst, op deze locatie, is het een wow-effect, hé? Met die brugjes en zo. Nog even zijdelings hier. Ik zeg, dat is altijd de vaste fietsroute. Je kan natuurlijk gaan door het Michel Stadspad, maar bon, daar is er niet zoveel te zien. Ik zeg, het is altijd leuk een omweg te doen via de binnenstad. Goedemiddag. Ik zie opnieuw, ik zeg, met de zon. Het is echt een pracht van een plaatje hier.
Het is absoluut magnifiek, hè? Ik zeg, bij mooi weer hier, dat is fantastisch. Ja, en op gebied van horecazaken, ik zeg, als je huls binnenkomt langs de Gentse Poort, de Wallenterras daar, ik zeg, even naar boven heb je een pracht van een zicht boven de Gentse Poort. Ook een zicht op de Sint-Willibrord, dus een ideale plaats. En ook hier is het iets meer afgelegen, maar het is ook wel best leuk, in combinatie met de wandeling. En natuurlijk ook de andere kant. Ik zeg, hier is het ook magnifiek. Je hebt er ook verder een speeltuin aansluitend. Dus de Keldermanspoort, ook wel een plaats om te zijn in Hulst. En zo, ik vertrek uit Hulst via de dubbele poort. Voor de beste mensen, was nog een snelle blik door Hulst. Tot de volgende keer.